4 jaar lang waard werken onder Oostludijk die in 1932 iepene waard. Heeg genoeg om de IJsselmar van de Waardzee te skieren. Maar de wetterkering van 30 kilometer lang is nou te leeg en moet opknapt worden. In maai wordt beslist hoe de versterking van het dik stal krijgt. Dan moet wij zien, als ik de financiële mogelijkheden voor haar. En ja, daar ga ik op zitten. Het gaat net om lietse bedragen. Dus als we het gaan over de grote wegenprojecten die nou in Friesland uitgevoerd worden, ja, dan gaat het al om grote bedragen. Maar in mijn oudste ding gaat het mogelijk al meer dan 1 miljard. De provincie Friesland wil graag de regie over de opknapbeurt en wil bepalen hoe de Oostludijk eruit komt te zien. Nevens de provincie ken je volle meer dwang met de wetterkering. We kunnen voorstellen dat op die afsluitdijk, belendend in het IJsselmeer, dat daar een ponton komt met een duurzaamheidsgebouw waar studenten studie kunnen doen op het gebied van Blue Energy, waar bedrijven zich kunnen gaan vestigen, waar bedrijven kunnen meewerken aan het energie-neutraal maken van het noorden van Friesland in bijzonder. 1, 2! Nevens Atsma, die van de morgen het verbouwde haardkantoor van Rijkswettersteert Noord-Nederland in Ljout Iepen fietste, maar dat Riek voor eerst baas bleef over de versterking van de Oostludijk.